kaart de weg van Jan Doret naar Bullebei. Je ziet ook Vaarsebaai met het strand en de weg er naartoe. Waar wij naartoe gaan is via dit kleine weggetje naar deze grote dam. Die grote dam is gebouwd door de Shell. Daardoor ontstaat er in de regentijd een meer. Maar het moet wel een goede regentijd zijn, want anders is er niet genoeg water. Achter de dam zie je een bos. De bedoeling van de dam is om water op te vangen, in de grond te laten zakken en eventueel op te pompen. Quem é dam aqui? Bom, het terreno ng akin na ayan dyan sa 85, Shell abay for di Corso, então Shell passa tudo o terreno ng over para o governo. Antes, quando quero não estava a dam, pois para mim o Shell bem Corso, estava tinha hobby dam ng chiquito, para mim, para não por hinca água de Venezuela, não usa água de pos, de temporada de secura para muanang kunang, se é água de água zero, não vai bunda inteira, em teoria, água salo por 30 bem para ding, dan je pos nang. Então pensei, não tá dam nang para aguenta e água, então a água tá 30 de inteira, hiena de inteira, muda com de temporada de secura, não tem suficiente água para seguir planta. Quanto é a dam tem? Nós podemos saber preciso, nós não sabemos preciso que está dizendo 30, mas o ding é aí nang e Shell atrás o dam nang. Por exemplo, Shell atrás dam na Muizenberg, na Casa Grande, na montanha, na Malpaís aqui, na Chincho, na Sapate, Liliana Dorp. Porque nós mira aí nang, esse é a cabeça de dam. Então, o dam está hiena, é a água está aguante nang, até a água começa a vai para trás, vai para trás, vai para trás, vai para trás. Mas tanto a água bem, mais para trás ito vai. Tem que vai para trás, pero tem caminho que está subir aqui na dam, está vira hopi alto. Pero, não quer para dam quebra tampouco. Tu dam tem o que não te chama sacador. Que você não quer sacador, tá? Você não sabe que a palavra saca significa? Sim, saquefo. Sim, eu saca, tá? Dam também, o real vira demais de para proteger o dam tá começar a sacar a água de banda. Então, assim é para proteger o dam. Conjunto tá bom. Se nós vamos o palo de miri, nós mira que 2,5 metros. Pero dia com de Tomás, por exemplo, a dama que chega, tem a body e cozinheiro e construção e ele tem não. Isso nós vamos o palo de palmita de dam também. A parte arriba de palmita na isso, vou bisa que da sala ribawa. Pois a dama que está mais ou menos 3 metros, 3 metros e meio, chega de profundidade. Esse aqui é onde dam mais grande que o cachorro tem? É de Muizenberg, tá? Na bisa é de mais grande. Na banda boa também tem dam nang hobby grande. Como é a dam? Dit is de dam van Rio Magdalena. Rio Magdalena. Ja. En er zijn meer dammen, maar dit is de mooiste. Want deze is van beton gemaakt. Als het een goed regenjaar is, dan krijg je dus wel 3 maanden goed regen. En dan komt die dam vol te staan. Zelfs nu zit er nog water achter de dam, terwijl we een hele lange droge tijd gehad hebben. Dus het werkt, maar het is niet genoeg. Dus als we bijvoorbeeld een paar droge jaren hebben, dan staat de dam droog, is alles droog. Maar zonder dammen, dan zou je geen hokjes hebben, laat ik zeggen, veel minder planten. Vooral vroeger bouwde men heel veel dammen. Ja. Antes andava atrás dam para plantagens, bestiën, topaine também bebê? Voor alle 3. Zowel voor de plantages als voor de beesten als voor de mensen. Ja. Want bijna altijd had je een combinatie dam met daarnaast een put. En toen de landbouw langzamerhand achteruit ging, toen zijn helaas heel veel dammen verwaarloosd. En veel dammen op Curaçao zijn al gebroken. Quanto é a dam? Hij is van beton. Dat kan pas
zijn, nou, niet vroeger dan 1920 of zo. Bijna 100 jaar oud. Hier zie je een deel van de oude Werbata-kaart. Meneer Werbata maakte deze kaart in 1910 en hij is nog steeds heel goed bruikbaar. Je ziet het landhuis Klein Santa Marta en je ziet ook wat op een rivier lijkt. Natuurlijk, in de droge tijd is het een rooi die droog staat. Maar dat is de Rio Magdalena. Al lang geleden bouwde men dammen om het water tegen te houden. Hier een hele grote. Deze lijkt klein, maar is heel belangrijk. En hier zijn er nog 2. Op excursie zijn we met de auto over deze dam gereden. Toen hebben we hier geparkeerd. We zijn naar deze dam toe gelopen. Van de hele omgeving is nu deze dam het belangrijkst. Dat rode gedeelte is ook nu nog van steen, in dit geval van beton. Het zwarte deel is een aardendam. Helaas zijn deze dammen verdwenen. 2 jaar geleden was toen die tropische storm Thomas. En die heeft toen zoveel regen op de stad gegooid dat achterin Bandariba is een dam gebroken. En heel veel water kwam toen over Salinha heen. En daar kon het water niet weg. Toen zijn huizen onder water komen te staan. En er zijn zelfs 2 mensen die zijn verdronken in het water. Dus dat was heel erg. En ik denk dat het belangrijk is dat de dammen altijd goed onderhouden worden. Meestal was het gouvernement de dammenbouwer. Ja, natuurlijk in de plantagetijd was het de eigenaar van de plantage. Maar die had nog geen beton. Dus die bouwde dammen van steen met cement. Maar die konden gauw kapot gaan als er te veel water was. Ja. We staan hier bij een oude dam. Hij is zeker uit de 18e eeuw. En ik sta hier op het punt waar de overloop was. Alleen die overloop is helemaal versleten. Vandaar dat hij nu veel lager is dan die was. Ik denk dat hij ongeveer zo hoog was. Net ietsje lager als de dam zelf. Het water liep er dan overheen, ging over deze, je zou kunnen zeggen, trap heen. En ging zo verder naar Vaarsebaai. En alleen met beton kan je hele grote dammen bouwen. Kon je me dam aqui? Nostamira edam na mapa biel di Werbata. Fin di ciclo 18. Dam not in un number. Maar je kan zeggen, het is de oude dam van Mau País. Hij doet eigenlijk hetzelfde als die Shell-dam. Hij begint bij de heuvel daar en eindigt bij de heuvel daar. Ja? Het een dam grande of ciclo? Para mí, está un dam grande, pero di antes. Ja? Het dam is traku koraalsteen. Dus piedra dan kuna pikikanti lamang. Of piedra dan kuna arimentaku buskruid. Voor die zero dan die kalki. Na pega e piedra dan ku mescla die kalki en to ku santo di rooi. É mesmo tipo de santo também. Dan dat bedoel za patra regenbak, pleister regenbak né. Sei dat se is cement of pleisterwerk dat se ku impenetrabel para água. We zijn vergeten dat het heel droog kan zijn. Het kan zo droog zijn dat er geen regentijd is. Ik denk niet dat dat gaat veranderen. Dus we moeten plannen maken voor de droge tijd. En dan blij zijn als de natte tijd komt.